تعلم اللغة الهولندية مع iFactioner.com. Les 1. Vragen. Vragen. Hoe gaat het? Hoe gaat het? Hoe gaat het? Wat kost het? Wat kost het? Wat kost het? Hoe is het weer? Hoe is het weer? Hoe is het weer? Hoe gaat het met je familie? Hoe gaat het met je familie? Hoe gaat het met je familie? Hoe gaat het met uw kinderen? Hoe gaat het met uw kinderen? Hoe gaat het met uw kinderen? Vragen. Hoe gaat het? Wat kost het? Hoe is het weer? Hoe gaat het met je familie? Hoe gaat het met uw kinderen? Les 1. Vragen. Leer Nederlands met iFactioner.com. Vragen. Hoe gaat het? Wat kost het? Hoe is het weer? Hoe gaat het met je familie? Hoe gaat het met uw kinderen? Please like, share and subscribe. Shukran.